Heel goedenavond. De Limburgse economie heeft zich nog altijd niet hersteld van de crisis van 2008. Dat blijkt uit de jaarlijkse top 500 van de grootste Limburgse bedrijven. Alarmerend is dat 8% van de ondernemingen kampt met een gebrek aan geld. Het water staat hen tot aan de lippen. En dat voorspelt weinig goeds voor onze economie, want de sluiting van Ford eind dit jaar komt daar nog eens bovenop. Bernard Hallemans van staalreus Aperam in Genk ontvangt het eerste exemplaar van de VKW Top 500. De nummer 2 van de lijst, niet de nummer 1, Ford. Het zegt eigenlijk alles over onze Limburgse economie. Ford gaat weg, ook de toekomst van buur Aperam in Genk is lang niet zeker. Traditionele industrie staat onder druk. Dat blijkt ook uit de top 500. Ja, dat klopt. Wij hebben het ook zeer moeilijk gehad de laatste jaren. Wij werken terug aan de toekomst. Maar dat wil niet zeggen dat we de industrie moeten opgeven hier. Wij zijn vast van plan om voor de toekomst en voor Limburg een rol te blijven spelen. Verontrustend is dat als we Ford niet meetellen, de omzet in Limburg daalt. 8% of zo'n 40 bedrijven uit de top 500 heeft geen cashflow, krijgt dus geen geld meer van de banken en is eigenlijk virtueel dood. De bedrijven in het peloton van de top 500 hebben het moeilijk gehad in 2013. Dat is ook een goede conclusie. De bedrijven zonder Ford hebben we zelfs een omzetdaling. Wat zijn de grootste pijnpunten? Het grootste pijnpunt blijft de hoge loonkost. De productiviteit stijgt, maar de loonkost stijgt harder. Het goede nieuws is dat onze export steeg. Ondernemers moeten weer meer ondernemer zijn, is de boodschap van professor Herman Daams. Ze moeten nieuwe producten ontwikkelen en nieuwe groeimarkten aanboren. We moeten goed beseffen dat de Belgische markt, dat de Europese markt door het economische klimaat waarin dat wij zitten, vrij stabiel zal verlopen. En dus ik denk dat je om dat soort beslissingen te nemen, je niet alleen managers nodig hebt, maar vooral ondernemers nodig hebt die durven dingen in gang steken en die de kapitaal daarvoor vinden om dat voor elkaar te brengen. Herman Daams, Mr. Limburg, want grondlegger van het strategisch actieplan voor Limburg in het kwadraat. Het plan van de Goop na het vertrek van Ford. Eind van het jaar valt het doek over Ford. Wat staat ons dan hier nog te wachten in deze provincie? Wel, een directe vervanging voor Ford vrees ik dat er niet zal zijn. Maar er zijn toch aanwijzingen dat er andere initiatieven zouden kunnen komen. Enfin, ik hoor dat toch langs verschillende kanalen. En het gaat vooral moeten komen van de bestaande bedrijven. Bij Aperam in de snel veranderende staalmarkt is er sprake van lichte heropleving en lijken de donkere wolken weg te trekken. We hebben ook een aantal tijdelijke krachten terug aangeworven. Dus het zijn kleine signalen, maar we zijn er nog lang niet vandaag.